In de 19e eeuw hield men van grote winkelpuien. Deze liep zelfs door tot de onderkant van de ramen op de eerste verdieping. Tot 1900 dreef weduwe Hilbers hier een winkel in galanterieën. Het pand had vroeger een pothuis. Voor het afdekken van de waterput? De naam van de weduwe verdween van de gevel toen Overbos de winkel overnam in 1890. Het pand had toen nog luiken. Boven met brede planken, beneden smalle. Prachtig. Maar wat doet de zuinige Simon de Wit? Nieuw winkelpuitje, dichtmetselen en de muren wit maken. Daar kreeg hij spijt van. Dan alles maar weer slopen? De oplossing: Zutphense nepstuk. Een stukwerklaag met baksteenmotief. Na het schilderen van de stenen in steenkleur werd alles keurig wit gevoegd. Net echt. Maar Simon maakte in 1975 zijn hele pand wit. Hier staat zijn winkel leeg. De Wilhelmina-fontein is inmiddels ergens opgeslagen. De winkelpui is aangepast. Eén raam heeft nog zonneblinden. De bovenwoning krijgt een eigen toegangsdeur. De dakkapel krijgt ramen. De naam wordt Palte en er komen heel netjes betonpannen op het dak van het Rijksmonument. Palte staat leeg, vlak voor de restauratie met overheidssubsidie. Maar dan moeten wel die betonpannen eraf. En inderdaad, de oude wollen pannen komen terug. We gaan naar binnen. Het in 1915 dichtgezette venster kwam van achter de winkelwand weer tevoorschijn. En ook de trap naar het verdwenen pothuis zat er nog. Naar de eerste verdieping. De woonkamer in 2004. Met zijn aardige 19e-eeuwse empieren stukplafond. De trap naar de zolder. Met empieren balusters uit dezelfde tijd. Naar de zolder. Geen mooie stijle middeleeuwse kap hier. Wel eiken dekbalkgebinten met hergebruikt hout. De nok met gespijkerde haanhouten. Allemaal niet echt bijzonder voor Zutphen. Uiteraard werd ook de gevel aangepakt. Dit kanaal dreigde er af te vallen, maar is opnieuw verankerd. Deze mooie 17e-eeuwse hanenkam kwam onder de witte muurverf vandaan. Ook het wel echt bijzondere nepstuk werd gerestaureerd. Bij de restauratie werden verflaag en voegwerk verwijderd. En werd de gevel opnieuw in steenkleur geschilderd en gevoegd met schelp kalkmortel. Nu nog de zonneblinden weer aan de duimen.